Zo, hoop Piet, wat vraagt Sebastian? Een racebaan Sinterklaas. Dat is heel fijn. En wat vraagt Klaas? Als die daar Sinterklaas. Akkoord. Akkoord. Sinterklaas, er is een brief voor u. Alsjeblieft. Zal ik hem eens even lezen daar? Kom maar Sinterklaas. Waarom heeft Sinterklaas een boek? Tas. Dank Piet, zou jij eventjes Sinterklaas Piet willen halen? Want die weet alles van het boek. Sinterklaas, Piet. Kom eens in naar Sinterklaas. Ja, En Sinterklaas Piet, vertel eens waarom heeft Sinterklaas het grote boek? daar staat allemaal in wat de kinderen willen. En als Sinterklaas het boek niet bij zich heeft, weet hij niet. Dag lieve kindjes. Dag, En, hoor. ik zal hem even bijwerken zodat we het allemaal doen.